Het is kermis in het dorp. Midden op het marktplein staat de speelman. Hij tovert de vrolijkste deuntjes uit zijn viool. Kunnen de mensen hun benen niet stilhouden. Wie in het reuzenrad zit, kan alles goed zien. Het kraampje met de suikerspinnen, de draaimolen die rondjes draait en de mensen die dansen en zwieren. Kermis ten einde loopt en de mensen moe van het feesten naar huis gaan. Tevreden stopt de speelman zijn viool in zijn kist. Ook voor hem is het tijd om naar bed te gaan. Maar hij moet nog een aardig eindje lopen, dwars door het bos. Het heldere maanlicht verlicht het pad en de speelman neuriet een vrolijk wijsje. De speelman heeft nog geen kwartier gelopen als hij achter zich iets hoort. Het lijken wel voetstappen. Wie kan dat zijn? Voorzichtig kijkt hij over zijn schouder. Het is een wolf! Een zacht gegrom komt uit zijn keel. Geschrokken rent de speelman verder, zo snel als hij kan. Maar de wolf gaat hem meteen achterna. Nog even en het dier heeft hem te pakken. Thank you.
Dan schiet de speelman iets binnen. Hij heeft nog een paar feestkoeken in zijn zak. Snel gooit hij er een achter zich op het pad. Hap, doet de wolf en hij schropt de koek naar binnen. De speelman rent verder. Maar het duurt niet lang of de wolf zit hem alweer op de hielen. Opnieuw pakt de speelman een koek en mikt die in de bek van de wolf. Dat houdt het dier even zoet, maar met een paar sprongen is hij weer bij hem. Zo gaat het door. Ten slotte gooit de speelman het laatste stukje koek naar de wolf. Denkt de speelman treurig. Maar voor ik in de muil van de wolf verdwijn, wil ik nog één keer een wijsje spelen op mijn geliefde viool. Met bevende handen haalt hij het instrument uit zijn kist en begint het droevigste liedje te spelen dat hij kent. Heft de wolf zijn kop op, legt de oren in de nek en stoot een klaaglijk gehuil uit. De droevige tonen zweven tussen de bomen. Denkt een bosgeest nieuwsgierig als hij de droevige tonen hoort. Hij sluipt dichterbij. Het duurt niet lang of er komt nog een bosgeest aansluipen. En nog één. En nog één. De wezels en konijnen kruipen uit hun holen. De muizen verlaten hun holletjes. De vogels vliegen op van hun nesten. En de hazen en herten vliegen uit hun schuilplaats tevoorschijn. Allemaal komen ze op het treurige lied af. Door het donkere bos. Het is een wals. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Trollen halen gekke streken uit. Twee hebben een trampoline gemaakt van een groot blad en een derde springt erop, op de maat van de muziek. Vooruit, jompa, roepen de twee trollen. Geef jij de wolf eens dansen. Met een grote sprong ploft jompa neer op de rug van de wolf. Kom op, joh, lacht hij. Sneller, sneller. Maar zo te zien vindt hij het nog leuk ook. En de speelman? Die speelt alle dansliedjes die hij kent. Het ene nog zwieriger dan het andere. Iedereen in het bos swingt mee. Weg, de dwergen en de trollen verdwijnen tussen de struiken en ook de dieren vertrekken. En de wolf? Die kan niet meer op zijn poten staan. Hij is zo moe dat hij tegen een boom staan gaat liggen en binnen de korte keren ligt te snurken. Daar staat de speelman, alleen op het pad, duizelig van de vreemde dingen die hij heeft beleefd. Even denkt hij dat hij alles gedroomd heeft, maar nee, daar liggen de geschenken van het bosvolkje. Hij pakt ze één voor één en stopt ze in zijn zak. Zijn viool legt hij op in de kist en terwijl hij een vrolijk deuntje fluit, vervolgt hij zijn weg naar huis.